Meh. Hallo jongens en meisjes. Neefjes en nichtjes, gaan we lekker geven met Opie Moekie. Ja toch, iedereen handen omhoog. Hallo, handen omhoog, ja. Laat mama en papa, kom, handen omhoog. Hey. Oh, schouders, knieën, teen. Nee. Ik zeg je hoofd toch, ik zeg niet. Ja, opnieuw. Opnieuw, ben je klaar? Je mag niet duwen. Ja, iedereen moet meedoen, anders ga je geen zakje vinden. 3, 2, 1, oh! Oh, schouders, knieën, teen. Oh, schouders, knieën, teen. Oren, ogen, puntje van je neus. Hoofd en nee. Ik heb gezegd je hoofd, niet je schouder. We gaan het anders doen. Wacht, DJ, maak de muziek voor me uit, want ik zie dat mama en papa komen ook. Dus dan ga ik het a cappella zingen. Staan jullie goed? Je moet goed staan, duwen jullie die kinderen niet. Luister hoe we het gaan doen. Kijk dan. Je doet je handen omhoog. Ja, handen omhoog. Dan gaan we die dansie doen. Je hebt het gewoon hoofd, schouder, knie en teen. Ja, al vanaf jaren 50 was het toch. Kom dan. Zijn jullie klaar? Dan luister goed hoe je moet doen. 3, 2, 1, go! Oh, schouders, knie en teen. Oh, schouders, knie en teen. Oren, ogen, puntje van je neus. Oh, schouders, knie en teen. Oké, DJ, run it! Oh, schouders, knie en teen. Oh, schouders, knie en teen. Oren, ogen, puntje van mijn neus. Oh, schouders, knie en ja! We gaan het lekker gezellig houden, zijn jullie ervan? Oké, kijk dan nog een laatste. Iedereen, een laatste. Ja toch, gaan we nog een laatste doen met Opie Moekie? Ja toch. Mama, kunnen we een laatste doen? Oké. Ja! Kom op. Iedereen, kom op. Iedereen, kom op. Hey, kom op. Iedereen, kom op. Ja! Oh, schouders, knie en teen. Oh, schouders, knie en teen. Oren, ogen, puntje van mijn neus. Oh, schouders, knie en teen. Kom op. Iedereen, kom op. Iedereen, kom op. Iedereen, kom op. Ja! Oh, schouders, knie en teen. Knie en teen. Warm up nog.